Eerst stond het er illegaal, toen werd het beklad, daarna verplaatst. En nu beslist de Raad in Vlissingen dat het slavernijmonument niet op de boulevard mag komen. We leven in 2024. Ik vind het verbijsterend. En verder in deze uitzending. Records bij tunnel door protest. En langer wachten op besluit over kerncentrales. Goedenavond. Er is en blijft veel om te doen. Het slavernijmonument in Vlissingen. De gemeenteraad had voorlopig het laatste woord. Een meerderheid in de raad stemde gisteravond tegen het plaatsen van het monument op de boulevard. Heel erg teleurgesteld en verbijsterd teleurgesteld eigenlijk. Dus ik snap het nog niet. Dus dat. Het slavernijmonument werd vorig jaar plotseling geplaatst zonder vergunning door Kitty Kotti Zeeland, waar Duindam de voorzitter van is. Het gebeurde een dag voor de herdenkingsdag van het afschaffen van de slavernij. Vorig jaar was het 150 jaar geleden dat de slavernij in Nederland werd afgeschaft. Het monument werd meteen beklad. Van de gemeente moest het weg en het vond onderdak in het museum in Vlissingen. De initiatiefnemers dienden vervolgens een voorstel in om het monument alsnog geplaatst te krijgen. Maar dat haalde het dus niet. 17 van de 25 aanwezige raadsleden stemden tegen de plaatsing van het monument. De heer Dooms tegen. Zij vinden dat 1 slavernijmonument in Zeeland genoeg is. Bovendien vinden ze dat de gemeente niet op moet draaien voor de kosten van het onderhoud. De initiatiefnemers werd drammerig gedrag verweten omdat het monument zonder vergunning geplaatst werd. Angelique Duindram. Op zich vind ik dat geen verkeerde naam. Ik wil best wel doordrammen. Als dat betekent dat jij kennis gaat nemen over je eigen verleden. Want dat ik nu te maken heb met een gemeenteraad die haar eigen verleden eigenlijk niet kent en niet wil erkennen. Wauw. En we leven in 2024. Ik vind het verbijsterend. Het is verworpen, 17 stemmen tegen en 8 stemmen voor. Het is voor de lokale partij Vlissingen heel erg duidelijk. Hè? We zijn de ene grootste partij in Vlissingen, dus we hebben een redelijke achterban. Nou ja, en de meerderheid van die achterban die ziet dat niet zitten. Want die redeneren ook van ja, er staat al een monument in Middelburg. Er wordt veel aandacht aan besteed en waarschijnlijk nog meer in de toekomst in het museum. En er is natuurlijk veel geld gereserveerd in Den Haag om hier meer bekendheid aan te geven. Dus dat is eigenlijk de reden dat wij tegen gestemd hebben. Voor mij, wat er nu gaat gebeuren, voor mij is dat ik gesterkt ben in mijn overtuiging. Dat ik door moet drammen om dit verleden onder de aandacht te houden, te brengen en te houden. Aangeschoven is verslaggever Nadia Berkelder. Ja, als ik het goed begrijp hebben de initiatiefnemers eigenlijk een beetje hun hand overspeeld. Ja, dat plaatsen zonder vergunning heeft de zaak eigenlijk meer kwaad dan goed gedaan. En misschien had hun actie meer kans van slagen als ze gewoon de regels hadden gevolgd. Ja. Is het hiermee nu klaar? Ja, je zou denken van wel, maar de initiatiefnemers denken daar, zoals je hoort, echt wel anders over. Zij willen ook met het museum in Vlissingen gaan praten om te kijken of het monument daar misschien permanent kan blijven staan. Ja, en is dat dan de definitieve plek? Ja, dat valt nog te bezien, want ik verwacht eigenlijk nog wel dat er nog een actie komt om dit monument alsnog in de openbare ruimte te plaatsen. Maar ik denk wel dat de politiek het niet meer ziet zitten om daar nog een discussie over te voeren. Nee, we gaan het afwachten, dankjewel. Druk en nog eens druk bij de Westerschelde-tunnel. Nooit eerder gingen er op een dag zoveel vrachtwagens doorheen. En dat komt allemaal door Belgische boeren. Die protesteerden tegen Europese landbouwregels. Dat deden ze door grensovergangen te blokkeren. Ook die bij de A4 richting Antwerpen. Het advies van de ANWB was om te rijden via de Westerschelde-tunnel. En dat deden automobilisten en vrachtwagenchauffeurs dus massaal. Er stonden lange rijen voor de tolpoortjes. Door de aanleg van de nieuwe sluis in Terneuzen zijn in de afgelopen jaren bomen, struiken en grasvelden verdwenen. Die natuur moet terugkomen. En daarom hebben leerlingen van de Prins Willem van Oranje School vandaag alvast wat bomen geplant.
Het is ook goed voor de natuur. En we krijgen ook wat groen bij de nieuwe sluis. Nu hebben jullie wel witte gimpen aan. Dat is misschien niet zo slim. Ja, maar ik had geen andere oude schoenen. Ja. Dus die gaan straks de was in. Ja, ik denk het wel. Het is natuurlijk heel zwaar werk, maar het was echt superleuk. Het is inderdaad hard werken, maar dan heb je ook wat. Ik ben wel trots, ja. Ga ik allemaal aan mijn vader en moeder laten zien. Ook de wethouders van Terneuzen staken hun handen uit de mouwen. De komende tijd volgen er nog meer bomen en planten. Het museum in Aardenburg gaat uitbreiden. Niet meer alleen gericht op de Romeinen, zoals het altijd was. Die hadden vroeger een fort in Aardenburg. Er komt nu ook een afdeling bij over de middeleeuwen. Want ook in die tijd was Aardenburg een belangrijke plaats. Het nieuwe museum in Aardenburg, het Cultuurforum, richt zich nu op de Romeinen, die hier een fort hadden. Maar Aardenburg is meer dan alleen Romeinen. En dus moet op deze verdieping ook het middeleeuwse verhaal van Aardenburg verteld gaan worden. Op het einde van dat periode was Aardenburg een heel rijke omgeving. In feite veel groter, 5.500 mensen. Veel groter dan Amsterdam of Utrecht of Rotterdam en het hele gebied. En het was een kernpunt van West-Vlaanderen in die periode. Iedereen gaat ervan uit dat toen de Romeinen rond het jaar 300 vertrokken, Aardenburg in verval raakte. Maar uit nieuw onderzoek blijkt dat het fort bewoond bleef. Er werden mensen begraven, een teken van cultuur. Zo blijkt het bekende Aardenburgse skelet Brammetje, waarvan iedereen altijd dacht dat het een Romein was, uit de vroege middeleeuwen afkomstig te zijn. Brammetje is niet alleen, hij is ook gevonden samen met verschillende andere skeletten die ook in die periode dateren. Plus nog verschillende materiaalcategorieën, aardewerk, bronzen mantelspelden, glas, dierlijk bot enzovoort. En die duiden aan dat er eigenlijk nog steeds bewoning was nadat de Romeinen hier vertrokken zijn in het fort en rondom het fort. Voorwerpen zoals deze mantelspeld en een tegel met een Aardenburgse afbeelding van een middeleeuwse vos Reinaarden tonen aan dat Aardenburg nooit is verlaten en uiteindelijk uitgroeide tot een rijke bedevaartsplaats, waar zelfs Engelse koningen naartoe kwamen om Maria te vereren. De nabijheid van Brugge was ook bepalend. Het was toen het centrum van, van de handel van de wereld. In feite een handelscentrum in Noordwest-Europa. Dat is enorm belangrijk. Aardenburg was gewoon een belangrijke stad en die vondsten die hier gedaan zijn tonen dat aan dat Aardenburg in die tijd gewoon een heel rijke stad was. Veel aangetroffen voorwerpen uit de middeleeuwen in Aardenburg liggen nu nog in het depot van Erfgoed Zeeland in Middelburg. Maar moeten straks dus te zien zijn op de nieuwe afdeling van het Cultuurforum. Door een nieuw verhaal te vertellen, wat is bij veel mensen denken we onderbelicht en niet zo bekend. Dat zal hopelijk dan via publiciteit en mond-tot-mond reclame, dat veel meer mensen met zijn kinderen wil hier naartoe komen. Het gaat niet alleen om meer bezoekers, maar ook om trots. Men doet altijd in Amsterdam en in de omgeving altijd alsof we hier in Amsterdamse termen boertjes zijn, die helemaal geen cultuur of geschiedenis hebben. Maar onze geschiedenis is veel ouder dan dat van Amsterdam en omgeving. Het duurt langer voordat we weten of er wel of niet nieuwe kerncentrales bijkomen bij Borselen. Minister Jette schrijft aan de Tweede Kamer dat het kabinet niet dit jaar een beslissing neemt, maar pas halverwege 2025. Er is meer tijd nodig om de technische mogelijkheden te onderzoeken en te kijken welke bedrijven de kerncentrales zouden kunnen bouwen. In de brief zegt Jette ook dat hij de voorwaarden die inwoners van Borselen opstelden mee zal nemen in de procedure. Met je muts op in het klaslokaal en een warme trui aan. Kinderen van basisschool Het Mozaïek in Oost-Soeburg deden vandaag mee met de landelijke Warme Truiendag. Dan gaat in heel Nederland de temperatuur, de kachel een graadje lager of meer. En dan willen ze aandacht voor het klimaat vragen. De verwarming laag is niet alleen beter voor het klimaat, ook voor de portemonnee. Zeker toen de energieprijzen omhoog gingen, is er gelijk gekeken naar het hele systeem van wanneer wordt er verwarmd. Dus er wordt later opgestart en 's avonds wordt er niet meer verwarmd in het gebouw. En die warme trui die gaat vaker uit de kast dan alleen vandaag. Ik heb deze trui ook altijd gewoon door de week aan. Alleen dit was een goede warme trui voor vandaag ook. Volgende week kan de muts thuis blijven. Dan is het weer een aangename 20 graden in de klas.
De bewolking voerde de boventoon vandaag. Af en toe was er zon, maar door de wind gingen die opklaringen ook weer snel voorbij. Het werd 9 tot 12 graden. Ook morgen nog een stevig windje en ook dan veel bewolking en kans op wat regen. Zondag blijft het waarschijnlijk ook niet droog. En op onze social kanalen vindt u nog een leuke video. Nederlandse taalles in Terneuzen, maar dan op een wat gezelligere manier. Namelijk door het zingen van oer-Hollandse klassiekers. Ja, en ook André Hazes kwam langs. Als je dan nog geen Nederlands leert. Dit was Zeeland Nu. Fijne avond en ook alvast een heel goed weekend.